Vandaag naar Harris Farm in het nieuwe winkelcentrum op West End. Harris Farm, een winkel van 1800 vierkante meter waar je kan het zo gek niet bedenken, op delicatessen kunt kopen. We lopen nu net binnen, de fruitafdeling, en die is groot genoeg. Een paar mango's voor de smoothie. En tomaten voor de tomatensoep. Wij komen hier regelmatig en het is ook werkelijk een genot om in die winkel rond te lopen. Je kan er Monique een paar uur neerzetten en dan komt ze met een volle kar terug. Kijk, ook voor kinderen, pak een appeltje, gratis, lekker eten onderweg. Alle straten hebben hier een naam, dit is de Avocado Avenue. En hier liggen talloze soorten tomaten. Ook aardappelen. Van zoet naar zuur blijkbaar. En als het product niet helemaal 100% is, wordt het goedkoper aangeboden. Ons karretje raakt al vol. Zelfs de bladeren gebruiken ze om dingen aan te kleden. Dit is allemaal plantaardig. En dan gaan we over naar de nutlijn. Willen we een nootje? Ja hoor. Maakt niet uit. Keus genoeg. En dan rechtsom de hoek naar de vis- en vleesafdeling. Ook hier keus genoeg. Waar zijn wij naar op zoek? Vandaag geen vis. En we lopen door de cheese lane zometeen. En dit is Pasta Plaza. Even op het lijstje kijken. En dan naar Cheese Lane. Meer dan 500 soorten kaas hebben ze. Ja, iets beter gesorteerd dan Albert Heijn. Ook de Chips Corner is voorzien van alles. Je kan zo gek niet bedenken waar je chips van kan maken. En ons karretje ruikt voller. In deze winkel, die dagelijks van 7 tot 10 open is, is werkelijk van alles te kopen. En dan nu naar... Juist, de toetjesafdeling. Ook zuivel in allerlei soorten. Ja, je raakt niet uitgekeken. En dan nu onze guilty pleasure. Nu nog in de bak, nu niet meer. En nu in ons karretje. Nou, en dan langzamerhand naar de uiteinde gaan. Langs de eieren. Monique checkt nog eventjes de yoghurt. En dan het andere guilty pleasure. Vers gebakken croissants. Ja, echte croissants. En dan kan je afrekenen bij een van de 11 kassa's. Heel vroeg zaterdag was het nog niet druk. Maar dit was het weer. Tot de volgende keer. Doei!